Wat is er allemaal gebeurd nadat je dat plannetje had om iets voor de vogels in de wijk te gaan doen? Nee, dat is ergens in mei 2009 lees ik een artikel over de mussenvirus. Heb ik Sylvia benaderd. Dan zijn we in november 2009 de eerste mailing gedaan. En toen heb ik nog met Gerdy gesproken, geloof ik, ergens. Dan zo langzamerhand zijn we 2,5 jaar verder en zijn we nu eindelijk klaar. Ja, nou, en, wordt het, het is gelukt. Ja, zeker. Super. Wat is er gebeurd nadat Stefan met het idee kwam? Vanuit Mythos willen we dat wel heel graag ondersteunen. De leefbaarheid van wijken vinden wij ook belangrijk. Ga eens een rondje in de buurt om wie er allemaal aan mee wil werken. En probeer ook samenwerking te zoeken met de gemeente. Zij kunnen beter inschatten van waar kunnen we die mussenvirus ophangen. En waar is de vraag voor mussen, zou ik maar zeggen. Wat is de vraag voor de mussen? Hoe moet ik dat uitdrukken? Waar kun je het beste die kastjes ophangen? Waar komen de mussen, op welke plekken komen de mussen dan? Ja. Want dat is niet onze expertise, die zit meer bij de gemeente. En wij hebben inderdaad ook een klein potje voor stadsnatuurprojecten. En daar hebben wij de vogelvirus en de gierzuilenkasten uitbetaald. Dus jullie hebben gezorgd voor de kosten van de virus zelf? De fysieke broedkast hebben wij betaald. Ja. Maar het ophangen daarvan, dat moest aan eigendom van Mythos gebeuren. Dus dat wilde ik ook dat tot Mythos gebeurde, zeg maar. Omdat dan de verantwoordelijkheid ook, als we het verkeerd ophangen, dan hebben ze het zelf gedaan. Ja. En we hebben die kasten die worden nu opgehangen door de BAM en de ERA. Om nog even wat ingewikkelder te maken. Die hebben naar aanleiding van een artikel in de krant, die hebben het omarmd. Oh, wat leuk. En die hangen dit helemaal vrijwillig op. Ja, dat verhaal ken ik nog niet. Okay. Met personeel en al. Dus, met personeel en al, ja, daar zijn we ook ernstig blij mee. En we wisten dus dat het heel hoog moest, die gierzwaluwkasten, want ze moeten 3 meter kunnen vallen en ze moeten kunnen aanvliegen. Dus met die deskundige... Wat bedoel je met ze moeten 3 meter kunnen vallen? Ja. Dus, ga jij het uitleggen? Nou, als een gierzwaluw uit zijn nest vliegt, laat hij zich eerst vallen en dat is ongeveer 3 meter en vliegt dan door. Dus dat wordt dan de vrije valruimte genoemd. Ja, moet u horen. Het is voor die beesten belangrijk natuurlijk, hè? En als dat zo'n oplossing kan zijn, okay, is dat mooi. Ja. En wat vindt u? Nou, ik denk dat mijn man hetzelfde zegt wat ik zeg. Ja, ik vind het zo leuk staan. Ja. Ik vind het echt, als je dan in één keer zomaar hier loopt en dan in één keer denk je, echt recht, er hangen kastjes. En dan ga je rondkijken en dan zie je er steeds meer. Dat vind ik zo schattig. Ja. Het leuke is wel van de reacties ook in de buurt, dat op een gegeven moment... Dat wij ook werden aangezien als de mensen van de vogels in de buurt. Heel vaak, hoe gaat het met de vogels? Hoe staat het ermee? Komt het nog, die kasten? En dat is... Jij wilde nog de groeten doen, toch? En ik wil heel graag de groeten doen aan alle mensen op de cultuurcampus. Joey had het speciaal gevraagd. Maar ook, ik kan niet alle namen noemen, maar allemaal van alle groepen. Zwaai ik nog even.